Odi Odi Alesma, ik ben hier met Nato van The Art Holland Production. En ze hebben net hun show uitgevoerd. Ik laat jullie straks wat stukjes ervan zien. Niet alles, want je moet het helemaal zelf ervaren natuurlijk. Nato, vertel eens, wat hebben jullie nou eigenlijk precies gedaan? Nou, het is eigenlijk het verhaal van Tula. Ja, Tula kennen we, hij was de held van vrijheid op Curaçao. En ja, dat was eigenlijk een stuk vanuit onze hele productie. Het was helemaal een kort fragment van Tula, een untold story. Dat hebben we vandaag naar voren gebracht. Hey, heel erg intens. Ik bedoel, wie heeft het stuk in elkaar gemaakt? Nou, ik heb Kion en ik hebben we samen de hele productie eigenlijk Tula Untold Story. Dat is Kion Jung. Ja, hij is de schrijver van. Oké, dus jij hebt het geschreven en ja. Wie heeft de choreografie en alles bij elkaar gezet? Dat heb jij weer gedaan. Hey, maar het leek echt. Hoe in hemelsnaam heb je dat gedaan? Ja, dat moet dan Kion vragen. Ja, niet zo echt gemaakt, want je slaat bam. Maar ja. Ik dacht met het ding. Doe hiddel. Ja, nou, het is, we hebben veel getraind. Mm-hmm. Ik heb het 7 jaar in Curaçao gedaan. Het is een speciale theater dat we doen. Het heet Theater Martial Arts. En dat leer je speciaal voor de theater. Oké. Ja. Dus uiteindelijk, niemand is echt gewond geraakt. Nee. Je ziet wel bloed, alles, dames en alles. Ja. Maar het lijkt net echt, ik moet echt aanraden om te zien. En hoe was het voor jou om zo'n rol te spelen? Want je moet echt dingen doen. Ja, het was de eerste keer dat ik zo'n rol speelde. Nou, ik dans al ongeveer 5 jaar in The Art Curaçao. En nu 1 jaartje in The Art Holland. Mm-hmm. Ik had een rol van danseres en van actrice. Ik was een van de slavinnen, zeg maar. En ik deed zoals, alsof Tula mijn man was. Zijn aanhalingsteken. En mijn man werd vermoord. Dus dan moest je ervan huilen, toch? En smeken en zo, ja. Hoe bereid je jezelf voor zoiets? Want heb je ooit zoiets meegemaakt? Ik hoop het niet. Nee, dus hoe breng je die emotie naar buiten? Nou, ik heb mezelf verplaatst in de jaren van de slavernij. Ja. En ja, het voelde alsof ik in die jaren terug was, snap je? Dus ik voelde me gewoon een slavin die aan het werken was, aan het smeken, aan het huilen was. Is er nog iets wat jullie kwijt willen aan de mensen die dit gaan zien? Of jullie zelf? Hebben jullie misschien nog een boodschap die jullie willen meegeven? Op momenteel niet, maar wel. Zoek ons op Facebook. We zijn The Art Holland. We zijn te bereiken op Facebook. YouTube, googelen. Maar ik zorg ervoor dat alles op beeld komt. Hartelijk dank sowieso voor jullie tijd. En ik wens jullie nog veel succes met jullie ding. Dames en heren, sowieso kijk, het is echt intens. Sowieso, je krijgt echt een idee van hoe het was toen die tijd. En je moet echt blij zijn dat we niet daar meer zijn. Alright? Ja. Dankjewel, dames. Vanuit het Zuidplein Theater, mijn naam is Latranche Kwan. Namens speaking van Tamara Tranga, Nangamakandra. Shuruwe, kanta maje, shuruwe. Shuruwe, kanta maje, shuruwe. Shuruwe, kanta maje, shuruwe.